Hege bezitten van de moorn van Hilaat. In de mooiste kleren staan de Frieske kopten al om 11:08 kleer om Sawadros de Twadde op te vangen. Het is heel spannend. Het is de eerste keer dat hij hier in Nederland komt. Of hier in Leeuwarden in ieder geval. Dus we verheugen hierop. Voor ons als Egyptenaren die hier in Nederland wonen is het heel bijzonder. Want die paus bij ons heeft een enorm hoge positie. En wij krijgen niet de gelegenheid om hem alle dagen te zien. Correct van 8 uur komen de paus en zijn gevolgen aan. De paus kwam naar Hilaat om de Koptische kerk officieel in te zegenen. De kerk bestaat al een uur als 15, maar jeder slag het net om de paus naar Nederland te halen. De kerk in Hilaat is de enigste Koptische kerk van Friesland. Goed 100 mensen komen hier om de 2 weken van het dienst. En hoewel het dus maar een lietse mierskip is, wie het voor de paus toch wichtig om hierheen te komen. There are few numbers of the Coptic families here, maybe 40, 50 around this figure. And this church is very important for them for growing in their relation with God. De paus nam alle tijd om aan de mensen op de foto te gaan. Of zelfs de foto even te maken. Een selfie met de paus. Ja, het is een hele moderne paus die weet gewoon wat allemaal afspeelt met die nieuwe technologie. Dus hij doet gewoon mee. En zo had Hoesep een unieke herinnering aan de bezitten van de paus. Ik vroeg aan hem, ja, mag ik een selfie maken? En toen zei hij, ja, oké. En toen had ik een selfie met hem gemaakt. Hoe bijzonder vond je dat om met hem op de foto te gaan? Ik vond het echt heel bijzonder, omdat hij niet echt meteen weer komt over een maand of zo. Dus het was best wel heel bijzonder.